zoek naar het eten uit de toekomst en misschien komt dat wel uit de zee. We gaan op zoek bij een oesterproducent, een mosselproducent en we kijken bij een zeewierproducent. Ik neem je alvast mee naar Jean Drogen. Jean, wat leuk dat we hier mogen zijn. Wat gebeurt hier eigenlijk? Heel veel, gelukkig. We zijn hier bij de oesterij op de Oesterput in Ierseke. We kweken hier in de Oosterschelde kweken oesters. De boot komt zo voorbij gevaren. We hebben hier een proeflokaal waar mensen kunnen proeven. We hebben informatie, loodsen waar mensen doorheen kunnen wandelen en wat kunnen zien. En we hebben de oesterputten waar we de oesters ook in opslaan. Maar hoe werkt dat kweken dan eigenlijk? Het duurt 2 tot 4 jaar voordat die oester groot is. En dan gaat hij richting de oesterputten, komt hij bij, spuugt het zand uit wat tijdens het kweken erin kan komen. Komt hij tot rust en daarna kunnen we ze verkopen. Oesters zijn natuurlijk super lekker, iedereen is fan. Maar zijn ze eigenlijk ook een beetje gezond? Ja, 100% duurzaam. We voegen niks toe, we gebruiken geen bestrijdingsmiddelen. En die oester groeit gewoon van een klein larfje tot groot zonder onze invloed. Gewoon door de natuur, door de voeding die in het water zit. Wat mooi, dankjewel. Ja. Daar gaan we. Heerlijk. Ik ga er nog eentje zoeken. Via de Oosterschelde gaan we van de oester naar de mossel en spreken we mosselkweker Joachim Schot. Joachim, hoe ben jij begonnen met mosselkweken? Mijn vader deed het, mijn opa deed het, mijn overgrootvader deed het. Dus het is echt een familiebedrijf voor ons. Juist. Het is niet zo dat je je zaadje in de grond ergens Nee, stopt we en je planten ziet... het niet. Nee. Ja, je zaait en je weet niet wat je over een jaar of 2 jaar maait. Dat weet je echt niet. Nou, spannend. Ja. Hey, en wat vind jij zo mooi aan de mossel? Het is een eerlijk product. Hey, het wordt niet zeg maar met gif bestreden of noem maar op. Het komt uit Oosterschelde, Waddenzee. Ja, een van de mooiste wateren van, ik denk wel Europa. Zuiver, gewoon eerlijk product. En los dat hij zo lekker is hij ook heel gezond, toch? Ja, zeker heel gezond. Bevat heel veel eiwitten en je kan en het is makkelijk te bereiden ook natuurlijk, hè? Ja, dus eigenlijk voor al die sporters die helemaal groot willen worden, is een mossel een superproduct. Ja, zeker, ja. Mooi, dankjewel. Nou, hier is hij dan. Ben jij al bekend met de smaakmaker uit de zee? Duik mee in de wereld van het weer met Jan Kruijsen. We staan hier bij een verwaterbassin, of eigenlijk ook wel natte pakhuizen, zoals wij dat noemen. En zoals je ziet hier achter mij staan de tubs waar ik het zeewier in vasthoud. U kweekt dus zeewier. Hoe gaat dat in zijn werk? Nee, ik kweek niet. Wij doen gewoon wild snijden in het wild. Ja, onze akkers zijn eigenlijk de Oosterschelde, heel de Oosterschelde bijna. Hoe weet je dan waar wat te halen valt? Nou ja, kijk, dat is ook je ervaring die je er zelf in gooit. Ieder jaar staat je wel op dezelfde plaats terug. Ja, en het ene jaar is meer, het andere jaar is minder. Maar goed, dat heeft een boer op het land ook. Je moet dus heel nauw samenwerken met de natuur en weten wat er gebeurt, als ik het zo goed begrijp. Ja, nou ja, kijk, wij lopen iedere dag tot aan ons middel in het water. Dus je volgt je product eigenlijk op de voet. En dat vind ik ook wel mooi. Ja. Super, dankjewel. Ja. Heel veel vlees zit er aan, zeg maar. Er zit ook veel olie in. Ja. Ja, kan ook. Ik ben Rem, ik ben kunstenaar, voedselondernemer. Ik werk aan projecten waarbij je zorg voor de wereld centraal staat. Maar nu heb ik wel het idee, indien dat hij zuurder is of ja, met een netjes langer. Ja. Waar zou ik bijvoorbeeld bij werken? Vertel ook wat je aan het doen bent. Ik ben broodje aan het maken voor Beachfood mosselkroket. Deze even vasthouden. Te gek. Mooi deze houden zo. Met de Noordzee viskroketjes. Ik maak een citrussalade van sinaasappelsap en met zoetzure venkel. En in de lens kijken. En een hele grote smile en een super... Wat voor receptuur ga je maken? Ik ga voor de Noordzeebuis. Ik ga daarbij een zeebaars met mossels en valshoekjes om dat te maken. Goed, Sam en Nathan. Ik ben nu eigenlijk de vulling van de gepofte aardappelpuree aan het maken. Even zo houden, tot. Even houden zo, goed, zetten, mooi. Hoger. Ja, het pannetje ook iets hoger houden alsjeblieft. Ja. Ik ga een gerecht met de Sea Burger maken. Daarbij komt dan de wortelcrème,
Daarbij komt dan die tandoori saus. Een smile en een mega smile en een waanzinnige smile en een hele grote smile. Deze houden zo. Ja. Ja, mooi. Nou, ik vind het vooral leuk dat het hier uit de buurt komt. Dat je dingen gewoon hier uit de buurt kan gebruiken. Gewoon dat je alles dichtbij en vers kan krijgen, zeg maar. Het is natuurlijk duurzamer, beter voor in principe het milieu. Ja, te gek. En even allemaal een keer zo een yes we can elleboog. Yes we can elleboog. Ja, ja, te gek. Ik vraag of jullie één voor één een portret willen laten zien. Mag ik vragen, wat vond u het lekkerste gerecht? Oeh, dat is een lastige, omdat ik ze allemaal wel erg lekker vind. Hele mooie gerechtjes, samenstellingen zo in verschillende combinaties. Dus ik heb heel lekker gegeten. Ja, en ook verschillende structuren. Dus dit is allemaal restaurantwaardig. Dus ik denk dat die combinaties die er gemaakt zijn, dat die echt in menig restaurant gewoon heel goed zouden scoren. Het heeft natuurlijk ontzettend veel eiwit. Alles wat uit de zee komt, qua vis, qua schalen, schelpdieren, zeewieren. Dat is gewoon het voedsel van de toekomst. Het hebben echt zichzelf overtroffen. Als je ziet hoe het traject is opgebouwd. We zijn ongeveer een half jaar geleden met de REM aan tafel gegaan. Waarin we eigenlijk het projectplan bedacht hebben. En dat ik eigenlijk al een brainwave kreeg van... Ja, deze kant kunnen we wel op met de producten, maar daar moet ik de studenten wel voor inspireren. Nou, dat hebben we ook gedaan. We hebben de studenten echt in een traject meegenomen waarin je ziet dat ze in de basis een gerecht konden maken. De toevoeging met bepaalde smaken, maar ook met het product van REM, dat vonden ze even lastig. En een mega glimlach. En wat was de grootste uitdaging voor de studenten? Ja, het onbekende. Maar het onbekende maakt ook weer creativiteit los. Omdat je ze dan vrij laat en coacht in de stappen die ze moeten gaan zetten. Dus in dat opzicht zie je ze dan groeien. En het onbekende zie je dan wegappen. En op die manier zie je eigenlijk de student groeien in persoon. En dat maakt het mooi. En dat maakt mijn vak als docent en coach zo mooi. Mooi, dankjewel. Alsjeblieft. Duik je mee in de wereld van de zee, want the future is sea-based.